Eens even zien. Ik kan hem een beetje slecht zien hoor. Dit is de derde prijs geloof ik en dit is de eerste. Ik kan me niet herinneren dat wij die gezien hebben. Dat heb wij niet gezien. Nee. Maar is dat... zie je dat in de lokale krant staan? Ja. Nou. Ik had nog wel gedacht dat die ene, die hele grote die wij hadden gezien, dat die nog wel een hele grote kans maakte. Nou ja. Het is niet per se de grootte van de valla bepalend die was voor zo degene die wint. gedetailleerd. Nee, die Nee, had dat klopt. zoveel Dat details klopt. in zich. Nee, maar anders zou je altijd de buurt hebben met het meeste budget Nee, dat die dan kan ook uiteindelijk niet. wint. Nee. Dat is ook bizar, hè? Zij is hier al het vuurwerk aan het opbouwen. En daarachter wordt gewoon soms pittig afgestoken. Nou, het zal allemaal wel goed gaan. Ze zijn in ieder geval al druk bezig met de dozen aan het klaarleggen. Daar wordt heel druk gewerkt om de touwtjes waarschijnlijk aan elkaar te maken. Ik denk dat heel veel vuurwerk van wat er vanavond gaat, dat het allemaal wel computergestuurd is. Ja, dat zal het wel. Dat is de laatste vuurwerk. Oh nee, dat is niet waar. We hebben er nog 2 eigenlijk. Hè? Parade. En hier ook nog. Bijna, maar nog niet helemaal. Nou, gaan we nog even aan de andere kant kijken, want daar staat ook nog heel veel klaar. Daar ben ik ook wel even benieuwd naar. Terwijl het hier elke dag drukker en drukker en drukker is geworden in de stad. En dit is trouwens de kindervalla waar ik het over ga. Die gaat om 9 uur gaat die al de brand in. Er staan die poppen in, hè? Die lopen. Ja, dat zijn die 2. En het vuurwerkbedrijf dat het vanavond doet, dus de allerlaatste show, is de firma Valenciana. En die deden dus vanmiddag ook die Mascleta hier op het plein. Ja, die was zo geweldig, dus ik heb er wel weer hele hoge verwachtingen van. Maar ik moet eerlijk zeggen dat eigenlijk alles van een uitzonderlijk niveau is elke keer. Daar zullen natuurlijk die dopjes wel op hebben gezeten hier zo. Wat je in ieder geval al ziet van de avondshow is dus hier liggen dozen klaar. En daar dan... 5 van die pijpen die een beetje zo... Ja, die ijzeren. Oh, daar ja. Ja, dat is een beetje lastig te zien. Lastig te zien. Klopt. Dus ze zijn waarschijnlijk nog niet zo heel lang bezig. Maar ja, het opbouwen van zoiets kost ook best wel veel tijd. Ja, toch? En schuimt nog wel in natuurlijk. Ja, ik denk dat als je 2 uurtjes verder bent, het zal denk ik wel in het licht zoveel mogelijk gemaakt worden. Ja. Dan moet het waarschijnlijk nog 3 keer allemaal gecontroleerd worden. Ja. Welk draadje goed zit. Alles goed aangesloten. Kijken waar we wat gaan eten. Even een plek zoeken. Het is nou nog lekker rustig overal, dus dat is wel fijn. Ja, dat hoop ik. Dat hoop ik.
Nou, wij zijn inmiddels ietsjes verder gelopen. En we zijn aanbeland bij de Taco Bell, eigenlijk direct aan het plein. We zijn net al gek tegen elkaar, dan kun je mooi vanavond hier ook kijken. Maar dat wil je natuurlijk niet, want dan krijg je het geluid niet meer. En we zitten natuurlijk daar. Hè. Daar. Maar goed, we zijn beland bij de Taco Bell en we hebben een gezamenlijk menu hebben gekozen. Zitten er ook nog van die dingen in? Zijn dit de 2? Ja, dit is de 1, ja, die was door midden gesneden in dat plaatje. Dus we hebben voor allebei 1. En loaded fries. Ja, ik ken dat eigenlijk helemaal niet. Hooguit vanuit Amerika hebben we dat wel eens gezien. En een biertje. Het is een beetje... ja, hoe noem je dat ook alweer? Zo'n bak met... Ja, jij bedoelt met zwarma eroverheen. Ja, dat. Hoe heet dat ook alweer? Ja. Ik kom er niet meer op. Ik ook niet. In Nederland kennen we dat dan ook een beetje zo, maar dan zit er zwarma overheen en er zit ook nog groente. Een beetje... En dan een hele lading saus. Ja. Ik vind het er nooit zo heel lekker uitzien. Maar dit ziet er wel goed uit. Dit is een burrito, denk ik. Ja. En de platte ding. Ja, ook zoiets. Een soort van burrito. Met van alles. Een beetje chipjes. Ja. Nou, zelf nog iets van een koekje of een toetje. En wat je hier dus hebt. Een biertje. En als je dat dan op de kaart hebt staan, dan heb je dan toch de gouden neiging om dat wel te doen. Hè? Ja, misschien als je dat zou eten thuis bijvoorbeeld niet, maar volgens mij hebben ze het bij ons ook helemaal niet. Nee. Nou. Eet ze. Eet smakelijk.